Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor politiek. En daarom is aangeschoven hier in de studio Timon Flikweert. Dank u wel. Timon, hartelijk welkom. Leuk dat je er bent. Timon, vertel eens een keer iets over jezelf. Waar woon je en waar ben je geboren? Ja, ik ben Timon Flikweert, 19 jaar, geboren in 2000 te Terneuzen, maar getogen in Oostburg. Oké. En welke school heb je gevolgd? Ik heb eerst de OBS de Beerburgt, heb ik daar mijn basisschool gedaan. Daarna het Swing College, HAVO afgerond. Dat is in Oostburg? Dat is allebei in Oostburg. Allebei in Oostburg. En daarna is momenteel naar de HZ University of Applied Sciences in Vlissingen. En daar studeer ik bedrijfskunde MER. En? MER, dat En staat wat voor betekent MER? Management, Economie en Rechten. Oké, een hele mond vol. Ben je dan extern of ga je op en neer naar de overkant iedere dag? Zeker. De halve met de bus en daarna nog halve met de boot. En hoe lang doe je erover? Dat is toch een uur. Heen en dan ook nog een uur terug. Een uur terug. En dan 5 dagen per week. Ja. Ja, toch? Als mijn rooster dat... Kun je dan ook een beetje studeren op de boot? Redelijk, In de bus? redelijk. Oh, dat gaat je goed af. Ja hoor. Nou, gelukkig. Nou, voordat we over politiek beginnen, gaan we eerst eens eventjes jouw levensloop ontleden. Klinkt heel erg, maar het is hartstikke mooi. Dus kijkers, blijf zeker kijken, want we gaan het er even over hebben over jouw basisschool. De kunst, die zat er toen al vroeg in. Timon, vertel. Ja, ik ben op jonge leeftijd heel veel beginnen lezen. Heel vroeg ook. En ja, toen begon ik al met non-fictie. En dat is niet anders geworden. En ik heb heel veel gelezen over Maurits Cornelis Escher. Dat was toen echt mijn jeugdidool. Escher, dat was echt een Nederlandse kunstenaar. Is bekend van zijn optische illusies. En ik begon het na te tekenen. En het is zoals bij alles in het leven zowat. Als je iets vaker doet, dan word je er beter in. En ik deed het gewoon tijdens de lessen. Ik deed het in de pauzes, ik deed het thuis. Ik deed zo wat niet anders. En op een gegeven moment werd ik er zo goed in dat op mijn 11e wist ik tekeningen te verhuren. En mensen die kwamen naar mij toe, die wilden erop aanvraag. Die wilden dat ik hen tekende of die wilden dat ik hun dieren tekende. En ja, zo is dat ongeveer. Dat tekenen is toen zo ontstaan. Dus je hebt een tekening van Escher nagetekend? Ja, die is verhuurd. Ja, en vervolgens? En later heb ik ook nog, en dat vind ik zelf mijn mooiste meesterwerk, dat is de schepping van Adam. Dat is van Michelangelo, een fragment van het fresco in de Sixtijnse kapel. Dat is later ook nog in mijn boeken teruggekomen. En elke tekening die ik heb gemaakt, die ik redelijk of heel mooi vind, die komt ook terug in mijn boeken. Okay. Dus het is allemaal weer En ben je al eens een keer in Rome geweest, in de Sixtijnse kapel? Nee, ben ik nog niet geweest. Maar dat is wel je droom waarschijnlijk. Dat zou ik wel graag een keer willen. Nou, ik ben er geweest, het is echt formidabel hoor. Ja, daar zie je echt met die handen zo, weet je wel, helemaal mooi. Maar je had het net over boeken en je bent toen later met boeken gaan schrijven. Ja, welke? Ik ben eigenlijk op mijn 12e ben ik ongeveer gestopt met tekenen. Waarom? Omdat het eigenlijk niet meer, was niet meer van mij. En dat komt omdat zoveel mensen kwamen telkens van teken iets voor mij, teken iets voor mijn vrienden of voor mijn familie, voor iemand die ik ken. En op een gegeven moment kwam ik niet meer aan mezelf toe. En het was niet meer van mij. Toen ben je gestopt? En toen ben ik gestopt. Dat vinden mensen toch wel jammer? Ja, heel veel mensen vonden dat jammer. En, en dat heeft ook een aantal jaar geduurd voordat ik weer creatief bezig kon zijn. Omdat ik dat gewoon zo anders naar keek, naar kunst. Ja. En dat is later ook bij mijn boeken, kom ik zo op terug. En toen begon ik weer met het lezen. Heel veel lezen en heel veel non-fictie. En zodanig dacht ik op een gegeven moment, ook vanwege mijn politieke ambities, want ik heb heel erg politieke interesses. Ik keek altijd debatten en alles kijk ik terug van de politiek. En dacht ik wil mijn eigen visie, omdat ik een hele uitzonderlijke visie vind ik zelf heb, over dingen. En die wil ik vormgeven. En die wil ik veel beter hebben. En hoe kun je dat echt goed doen, is door het uit te schrijven. En hoe oud was je toen je eerste boek uitkwam? 17 jaar. 17 jaar. Ja. Kun je er eentje bij pakken? Zeker. Ik heb daar een jaar aan gewerkt, aan dit boek. En hoe heet het? Overpeinzingen. Levende woorden en grootste gedachten. En je bent 17 jaar en dan ga je overpeinzingen doen? Ja. En voor de mensen die het niet weten, overpeinzingen zijn hele diepe, ernstige gedachten. Dus heel filosofisch. Ja. Maar dat komt omdat ik al sinds jonge leeftijd echt met filosofie bezig ben. Ja. Dit boek heb ik dus een jaar over gedaan en hebben ze op school ook mee geholpen op het Swing College. Mevrouw Zwijnker en de heer Posman die hebben toen
Dat zijn docenten van het Swing-college. Ja, Leuk docenten man. Nederlands. Ja. En die namen gewoon de tijd om af en toe een keer stukken eruit te lezen en die gaven dan feedback. En dat motiveerde ook. Maar is het dan één verhaal of zijn het overpeinzingen over iets waar je in de krant leest of op de tv ziet of Het is over in de natuur? verschillende aspecten van het leven. Het gaat over politiek, het gaat over religie, het gaat over het leven in het algemeen, het gaat over de mens, het gaat over de wereld. Zou je er eentje voor willen lezen? Het is prima. Kort. Het is prima. Ja? Dus per bladzijde is dat één verhaal? Het is een sonnet. En waarom sonnetten? En wat is een sonnet? Een sonnet, het is een soort gedicht, maar echt van Shakespeare. Het zijn tijd. En waarom begon ik eigenlijk met een soort van sonnetten? Is omdat het gemakkelijk was. En daarmee schrijf je ook de emoties aan. Omdat het centrale idee van dit boek was om mensen te leren te begrijpen. Want ik wilde, om mensen te kunnen helpen, moet je in een wereld kunnen stappen. Dan kun je ze begrijpen en dan pas kun je ze helpen. Want ik wilde de mensen begrijpen en hun problemen. Nou ja. En dan kan ik aan oplossingen denken. En zo kom je dan later in de politiek terecht. Ja, Dan wil je ook mensen helpen, zeker. toch? Nou, kies er één uit als je wil. Ik zal direct de eerste sonnet pakken. Ja, nou, dat vind ik wel spannend. Dus die heb je geschreven toen je 17 was? Dat zal al 16 jaar 16 zijn jaar, ongeveer. ja, want het is de eerste. Ja, Nou, vertel. Het is wel vrij ingewikkeld, maar ik denk dat je voor sommige Ik ga het mensen... proberen te begrijpen. Ja. Een wereld begraven in tijd die menselijk werd beschreven, gaf het leven het leven, zonder aanpassingen aan de betekenis te hebben gegeven. Deze reïncarnatie vanuit de tijdgeest was ontstaan door de denkende mens, die alles uit zijn geest haalde voor de klassieke vredeswens. Maar de steeds sneller tikkende klok haalde hem echter in, terwijl het leven nog te weinig betekenis had gegeven, want de prestaties in het heden zijn samen te vatten in één vragende zin. Het is daarom eens tijd om de antwoorden te geven. Oké. Dus het gaat echt over de denkende mens. Ja, Het gaat ook over de wens ja, van vrede, geen oorlog en zo. ja. Het is voornamelijk omdat mensen steeds terugvallen in hun eigen problemen. Ja. Dus als je steeds teruggaat, dat is ook wel weer leren bij geschiedenis, dat leren we al van jongs af aan, is dat mensen steeds dezelfde fouten doen. Ze leren niet van hun fouten. En dat is ook wat John Lennon en zo zeiden. Van, als je de wereld wilt veranderen, dan moet je de mens veranderen. En dat wil ik op zo'n manier in enigszins proberen te brengen. Maar dan zul je toch wel bereiken. dikwijls je neus stoten, toch? Of niet? Dat zeker. En ik ben nog jong en ik zou zeker ook fouten maken, maar ik vind het heel belangrijk, dat is ook mijn levensfilosofie, is om in kleine stapjes te werken. Steeds te groeien. En ook niet te snel te veel in één keer willen. Nee. Want dat zorgt ervoor, als je maar kleine stapjes werkt, dat je ook een keer een stapje terug kan zetten. Als je een keer een fout maakt, dat je een keer een stapje terug kan zetten, dat je weet dat daar ben ik fout gegaan, ik kan verder gaan, maar ik kan ook op het gemakje aan. Ja. Dat doet me denken aan een topatleet. Ja, Als een topatleet te veel traint, dan raakt hij geblesseerd, zeker. toch? Ja. Dan breekt zijn spier of weet ik het wat. En bij jou is dat dan in gedachten eigenlijk een beetje hetzelfde zo van, nee, je stapjes moet denken. Ja, want ik probeer steeds, je moet er gewoon aan beginnen. Dat zei mevrouw Swenker ook, je moet er gewoon aan beginnen. Je moet niet bang zijn om dingen verkeerd te schrijven of Ja. dat mensen je niet begrijpen. Want hoe vaker dat je het doet, hoe beter dat je erin wordt. Ja. Dat heb ik ook bij mijn tekenen meegemaakt. En ook bij allerlei andere dingen maak ik dat mee. En kun je goed tegen kritiek dan? Dat heb ik geleerd. Ja. Dat heb ik geleerd. Ja. Dat moest ik echt Ja, maar dat is het moeilijkste wat er is. dat is het hè? moeilijkste Heel wat er veel is. mensen die kunnen niet tegen kritiek en die durven ook geen tv-programma te maken, omdat ze denken, ja, ik zit daar en Zeker. als ik me verspreek, maar volgens mij heb je er helemaal geen probleem Nee, mee. het is voornamelijk omdat ik kijk voor wie dat ik het doe. Ik doe het voor mezelf, maar voornamelijk ook voor anderen. Ja, snap ik. En omdat ik weet dat het heel betekenisvol misschien nu nog niet is, maar zeker kan zijn. Nou, en daar mooie roeping. Boek 2? Boek 2, die heb ik op 18-jarige leeftijd gemaakt. Ja. Dat heet Overpeinzingen 2.0. Ja, het is een trilogie. Ik heb echt een Ja. trilogie gemaakt. Ideale ideeën en diepe denkbeelden, ook weer filosofisch, maar wat ik dus echt met dit boek meer heb gedaan is meerdere genres bij elkaar te doen. Ik wilde een eigen nieuw genre maken, totaalliteratuur. En omdat ik politiek als de kunst van de mens zie, heb ik meerdere genres bij elkaar gemaakt. En dat is politiek, psychologie, poëzie, filosofie, filologie en religie. Filologie, wat is dat? Dat is, dat doe ik in mijn vrije tijd, dat is oude toespraken en zo bestuderen. Oh, Omdat- dus de gelaagdheid of zo van een toespraak bedoel Ook je de dat? tonatie, Oh, ja. hoe dat mensen het overbrengen. Bepaalde woorden
gebruiken. Het is voornamelijk ook te kijken van wat werkt er? Ja. Wat spreekt mensen aan? Hoe kun je er nou voor zorgen dat mensen tot actie worden overgezet? Ja. Dat mensen hun leven willen verbeteren en ook die van anderen. En wie is jouw grote voorbeeld? Ik heb niet echt één groot voorbeeld. Als ik lees, dan neem ik van iedereen wel wat mee. Nee, maar je denkt niet aan een Martin Luther King, I Have a Dream of zo? Onder andere. Maar Maar daar niet- komt. Ik heb bijvoorbeeld voor dit boek heb ik meer dan 80 boeken gelezen in 9 maanden tijd. Ik heb in mijn boek heb ik meer dan 3000 uur gestoken in een jaar tijd. In Ja. 2 jaar tijd eigenlijk. Ja. En elke minuut dat ik vrij had, dan was ik En, echt mee bezig. Ze zei het ook op school, klaagden ze het zelfs over. Ze zeiden, stop het om mee. Is dat niet een beetje verslaving dan hoor? Ja, het werd wel een soort... Niet negatief bedoeld. Nee, hè? nee, maar het is wel een soort obsessie als je er echt Obsessie. zo mee bezig bent. Maar het is een leuke obsessie. Ja, natuurlijk. Het is echt En een de ambitie. derde? Derde boek. Ja, hier zag ik trouwens die Ja, tekening hier komt van die tekening echt Michelangelo. terug. Ja. Komt die tekening echt terug. En bij de derde? De derde, dat is Overpeinzingen 3.0. Het verlossende woord. Dus dat is echt, dan rond ik het een beetje af. Dan zeg ik de laatste dingen erover. En dan En is was het tijd voor iets die anders. de voorkaft, wat is dat? Dat is eigenlijk ook iets van Michelangelo, maar dat is een heel oud beeld. Dat is niet... Dat is een geen naam. beeldhouwwerk, hè? Dat is beeldhouwwerk. En dat heeft geen specifieke naam, maar die is ook moeilijk terug te halen. Oh, Ja. er zijn nog wel afbeeldingen Hier zijn van. foto's van, die heb ik ook allemaal bewerkt. Oké. Dus het is moeilijk te herkennen. Ja. En wat trouwens ook wel leuk is om te vertellen, ik heb ze ook allemaal zelf uitgegeven. Ah, dus je hebt geen uitgever die zegt van, Nee. je moet er 500 laten drukken? Nee, want daar ben ik erg tegen. Dat we van jongs af aan al, van het is van mij en het zal zo ook van mij blijven. En er is geen enkele uitgeverij die mij moet zeggen van, zoveel pagina's moet je maken, dat moet je daar zetten. En ik heb ook wel een uitgeverij, ik heb meerdere uitgeverijen gehad die het wilden. Maar ik zei zo, dan moest ik 100 boeken gaan inkopen Oh, ja. en dan verloor ik mijn rechten op mijn boeken. Ja, dat wil je niet. Nee, dat wil ik niet. Nee. Zeg maar, hoeveel worden er nou van verkocht? Ja, ik wil, ja, het is ongeveer 80. Oké, nou. Dat is nog, Maar komt er Ja. nou ook nog een 4.0? daar komt geen 4.0. Oh, het is al Nee, afgerond. ik ben bezig met mijn 5e boek. Want ik heb ook een 4e boek. Ja? Sommige mensen zullen dat geen 4e boek vinden, maar ik heb een bundel gemaakt van die 3 boeken. En daar heb ik Dus heel dit veel... is een bundel van Dit is deze echt- 3. Ja. Dit is een bundel. Er zitten 400 pagina's in. Echt, dit is echt al het werk bij elkaar. En heel veel aanvullingen, verbeteringen, Oh, zo. textuele aanpassingen, nieuw voorwoord, hele nieuwe vormgeving. Het is Maar wel... het is wel gebaseerd op die 3, maar is je hebt gebaseerd het op die. aangepast. Ik heb het volledig aangepast. En dan liggen er nog 2 zo. En dit zijn de hardcovers. Want dat wilde ik net zeggen van... Ik zal ze laten zien. Ja. Hardcover van het eerste boek, hardcover van het tweede boek. En waarom nou hardcover ineens? Hardcover, dat zegt ook voor een auteur is dat toch wel net iets meer. Ja. Dat voelt ook veel beter. Ook als je dat in een boekenkast zet, dat gaat ook al langer mee. En mijn eerste boek, dat is echt leuk, vind ik echt leuk om dat te zeggen van... Dit heb ik eerst alleen in Nederland kunnen verkopen. Ik kreeg het niet voor elkaar om het wereldwijd te kunnen verkopen. En alle boekenhandels, het is allemaal, als ik daarover spreek, is het online hè. Mm. Alle boekenhandels. En het is in alle versies, dus e-book, paperback en hardcover. En op een gegeven moment keek ik het voor elkaar om in de Benelux-landen. En toen bij mijn tweede boek, toen keek ik het voor elkaar om heel de wereld. Echt Gewoon. waar joh? Heel de wereld. En Geweldig. bij Apple, Google, noem ze maar op. Allemaal terug te vinden Ze daar. allemaal terug te vinden. Ja. Barnes Noble, de bekendste uit Amerika, uit Engeland. Ik kan ze echt overal terugvinden. Oh, leuk man. Zeg, behalve de boeken, dan gaan we natuurlijk naar de politiek. Ja. Hoe ben je de politiek ingerold? Vertel even. Ja, ik ben op mijn 16e, toen was ik ook al bezig met mijn politieke vormgeving dus, met mijn visie. En toen hielp ik op school ook geregeld met allerlei activiteiten. Toen was er, 2018 was het de verkiezingen, dat was het op mijn 17e. Toen, Dat zijn de Dat was wel een gemeenteraadsverkiezingen Ja. in landelijk, dus ook in de gemeente Sluis. Ja. En wat heb je daar toen gedaan? Meegeholpen op school? toen Want hebben ze debatten gevoerd, toch? toen hebben ze debatten gevoerd. Van met meneer Werkman, met de wethouder? Ja, zeker. En daar heb ik ook nog een mailopdag mee gehad met meneer Werkman. Ah, Dat was echt fantastisch. ja, dat geloof ik. Dan leer je echt ook hoe dat die vergaderingen gaan. Dus wethouder, dat is bij jou een van de doelen in de politiek. Zeker. Wethouderschap. Hm. Ja. En heb je dan bij een gemeentelijke groep aangesloten of ben je bij een landelijke partij? Nee, ik zit bij het Nieuw Gemeentebelang. En daar zit ik nu al meer dan een jaar. En dat is echt een partij,
Ik zie het zo, het is een aftakking van de VVD. Zo zullen mensen het best onthouden. En die partij die heeft echt, je kan het vergelijken met een kenniskabinet. Die hebben mensen vanuit de zorg, Ja, ik snap wat je het bedoelt. onderwijs, die hebben daar echt specialisten in. Bedrijfsleven? Zeker. Oké. En dus ook als ik vragen heb over iets, ik kan het direct bij ze terecht. Ja. En zo heb je ook een veelzijdigheid Ja. die een goede visie kan vormen. En wie is dan de wethouder van de... Marianne Passanier, En wie zit er in de gemeenteraad? Marianne van Oostenbrug, Corny Tange en Ranko Bogaert. Oké. En jij zit dan ook in de stadsraad van Oostburg. Daar zit ik ook. En wat doet die, de stadsraad? De stadsraad die zorgt voornamelijk voor de wooncomfort en de woonaantrekkelijkheid hier in Oostburg te verbeteren. Ze hebben meerdere leuke initiatieven, bijvoorbeeld de stadsraad, die fietsen. Die we Fietsen, ja, daar hebben we in een de aantal. Hey, kun je ze noemen uit je hoofd waar ze staan? zien. Maar dat staan alleen in de zomer. Oh, waar ze Ja. stonden? Ze stonden onder andere op het Marktplein, Ja. op bekende plekken, ook gewoon Ja. bij mensen thuis, gewoon in de tuin. Zo, wel van voren natuurlijk. En wat was de bedoeling van die versierde stadsfietsen? Dat is om Oostburg meer karakter te geven. Ja. En die foto's die gingen zelfs de wereld over. En op de Facebookpagina van de stadsraad kun je ook zien, er was een vrouw in Iran volgens mij. Dat kun je allemaal terughalen op Facebook. En die heeft een aquarel van gemaakt en die echt prachtig aquarel. Ja. En die is heel de wereld over gegaan. Oh, ook al. En zo zie je maar dat zoiets heel eenvoudigs karakter geeft aan Oostburg en tegelijkertijd symbool van meer kan staan. Ja. En wat doet de stadsraad nog meer? Ja, burgerparticipatie is natuurlijk heel... Nee, maar, ze zijn een platform tussen de bevolking en de gemeente. Ja, maar noem eens een paar voorbeelden. Want ik las iets van een AED. AED-cursus, dat doen ze ook. Ja, Dus dat in plaats van €20 moet je dan maar €7,50 betalen. via En jullie stadsraad. En natuurlijk, AED-cursus is ongelooflijk belangrijk. Natuurlijk. Het gaat levens. Ja. En als je dat dan... Op centrale punten neerzet en Ja. je geeft de mensen trainingen. Dan kun je Ja. mensen redden. Zeker. En ik vind zeker dat de gemeente daar veel meer aan moet doen. En wat doet de stadsraad nog meer? Wat ze ook doen... Jullie hebben natuurlijk een algemene Ja. ledenvergadering. Ja, Wanneer is die? 17 februari. Ja. Dan komt er weer een nieuwe... Ja. En alles komt ook op de Facebookpagina. En dat gaat in het Leeuwtheater zijn. Iedereen is uitgenodigd. En het is voornamelijk... We zoeken vrijwilligers die zich willen inzetten voor Oostburg. En die een platform willen zijn tussen de gemeente en de bevolking. En die mee willen denken over allerlei... mee willen denken en mee willen zetten. Ja. Over allerlei onderwerpen zoals energietransitie, grondstoffenbeleid, parkeerbeleid. Alles wat de Klein- gemeenteraad Ja, over als je- beslist. Als je wensen of zorgen hebt, Ja. je kan bij ons terecht. Oké. Dan 2022 zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Ja, Ga je meedoen? daar ga ik zeker mee Ik doen. zie het, ja. Ik ga echt... Je hebt er nou al zin in, hè? Ja, ja. Omdat Oké. ik dan ook veel meer verantwoordelijkheid en dan Ja. kan ik echt dingen doen. Ja. Nu ben ik slechts steunfractielid, dus nu, wat ik nu doe is af en toe een keer een column schrijven. En die wordt dan intern doorgestuurd en dan een visie vormen. En ook tijdens vergaderingen echt debatteren. Maar dan kun je ook echt veel meer betekenen voor mensen. Ja. Goed, zullen we het daarbij afsluiten? Of heb je nog zeggen van... ik ga nog een keer in de landelijke politiek? Ja, dat is nog later, als op mijn 30ste, 40ste. Jij denkt in stappen, hè? Ja, want ik zie mezelf eerst in de gemeenteraad ongeveer te doen, Ja. en te zitten. En daar ervaring op te doen en later misschien de wethouderschap. Van daaruit kijken wat ik daarna nog kan doen. En dan ook levenservaring opbouwen. En dat vind ik ook gewoon heel belangrijk. Oké. Om ervoor te zorgen dat ik later gewoon zekerheid heb. En dan op mijn 30ste, 35ste een keer kijken wat nationale politiek mee kan zeggen. Provinciale staten, ook niet vergeten. Nee. Ja, die stap is er ook nog, Graag hè? ook iets mee willen doen. Helemaal goed. En dan landelijk. En dan ook zien wat ik me kan doen. Maar ik zou het ook nog graag ook met muziek willen hebben. Ja, Ja. daar hebben wij wat opnames van. Zullen we er even naar gaan luisteren? Is goed? Oké, gaan we doen.
wat is de bedoeling van deze Nou, zo- muziek? Ja, het is wel heel indrukwekkend, maar vertel eens over hoe ben je daartoe gekomen? Dat is het is echt filmmuziek zoals je kan horen. En wat je zojuist hebt gehoord zijn korte stukjes, 30 seconden, van de 4 officiële singles die ik heb uitgebracht onder mijn eigen muzieklabel. En dus die is ook wereldwijd te beluisteren. En wat ik daarmee wil bedoelen, ik wilde mijn eigen muziek maken, omdat voor mijn eigen kortfilm straks. Want ik wil voor het einde van dit jaar wil ik mijn eigen kortfilm hebben gemaakt. En dat is een verfilming van mijn volgende boek, genaamd Emotionele Oneindigheid. En daarin kaart ik de stelling aan: emoties en gevoelens zijn de dirigent van het orkest des levens. En daar ga ik een kortfilm maken en ik wilde er alles aan zelf maken. Dus ik wilde de muziek zelf, ik wilde het script zelf maken, ik wilde het kunnen regisseren. Ik wilde ook zelf in kunnen acteren. Dus daarvoor heb ik mensen ook ingeschakeld. En de HZ helpt me daar ook bij. Die verleent ook goede camera's en lichtwerk. Oh, geweldig joh. Dus Ja. dat is echt nog iets wat je van mij kan verwachten dit Ja, jaar. ja. Dus dat gaat eind dit jaar uitkomen, 2020. Juist, daar komt er een boek uit en een kortfilm. Een korte film. Met eigen geschreven muziek, eigen gekozen acteurs. Ja. Met hulp van HZ uit Walcheren. Vlissingen. Vlissingen, hè? Ja. Ja. Nou, nog meer... Ik denk dat we het zo wel ongeveer... Ik denk het wel, hè? ja. Goed, nou dan ga ik de kijkers bedanken en jou ook. Dus, beste mensen, dit was heel geweldig wat hier allemaal ter tafel kwam. Je ziet het, hè? Volop talent in Zeeuw-Vlaanderen en ook zeker in West-Zeeuw-Vlaanderen, in Oostburg. Timon, ik wil je hartelijk danken voor je komst. En ik ben heel blij dat je meegewerkt hebt aan Scheldemondig. Dank u wel. Alsjeblieft.